Gottes genade met u. Dankeschön. Dankeschön für kommen. Welkom hier. Jeder einer, wer du hier ist. Ich wünsche, dass keiner wohl so viele, dass er nicht soll hier sein. Und so sieht ihr Leute. Und wir freuen uns, das ist echt top zu sein. Ich persönlich habe verweilig gekickt, nur das Oven von dir. Und um uns alle hier zu treffen, das ist immer für mich ein scheiner top kommen, das zum Beispiel. Wir kicken, of course, verweilig, wenn wir waren eine Gruppe top sein. Und aber das ist auch sehr fein. Also so wie hier, wir sind sehr gesegnet. Jo, nochmals, willkommen hier. Wenn hier irgendwer ist und hier sitzt und sie denkt, na man, ich weiß nicht, was ich im Bereich steht, ich kann vielleicht so sein, zu bleiben, ich soll nicht sein, hierher kommen. Dann Menschen, kannst du dort alle zu sehen und freue dich, dass du hier bist. Die Botschaft wird mir am Herzen geredet. Da jetzt sehr dicht mit dem Vers, was wir lesen hier von dem, ab dem Bulletin. In dem haben wir hier ein 1. Petrus 3. Kapitel. Und so, nu habe ich ein bisschen eine Frage für euch. Als wir eine Botschaft nehmen gehen, wenn ihr eine Bibel da habt, bleibt das noch einmal no 1. Petrus 3. Kapitel. Und ich glaube immer, dass wenn wir die Bibel lesen, dann, dass wir sollen kennen, das ist nicht alle immer rein, aber einmal ist da ein Aufschnitt oder da ist ein Vers, der ist meist so klar, als wenn Tiana Zeit, als some von uns noch jung wären, und dann sagt unsere Mama oder unser Papa zu uns, nu gehen Gott, und dann durch Krütterriete. Dann wisst ihr, wie alle Krieg, was wir tun mussten. Nicht kriegen tun, als unsere Scheinjäger nicht, nu gehen wir Gott, und dann Krütterriete. Die Bibel hat some Dinge auch ein bisschen stehen. Nu do dit, und dann ist really nicht viel mehr zu sagen. Aber ich kann eine Frau, das Vers, was er lesen, der hat es auch stehen. Do dit. En nu wonder ik bloos als je weet wat je doen zal. 1. Petrus, de 3. kapitel, de 15e vers. Dem los begint en hij zegt, aber heiligt Gott dem Herrn an jenem Hort. Dat is een Salz. Wer van jullie, wanneer ik nu zei, dat van jou, ik ben nächste week, nu willen du en ik dit doen. En dan willen we nächste zondag terugkomen. En dan worden du en ik zeggen, ja, dat is wat je doen hebt. Ik ga nu God en mijn hart geheiligd. Want mama zei, dus is gewoon kruid eten, dan wist je, de Gods voedselbeeld. Dort worden die kornsteden am Gorden zijn en dort wat kruid zijn, door kruid eten. En dan wat mama laat komen en wat ze zijn, dat hast je doen. Maar wat doe je met zo'n vers als dit, wanneer het zegt, heilig God en je hart? Jij me zeggen wat je wordt doen? I'm sorry. Reine gedanken hebben. Oké, dat is een goede gedanke. Nog een zes wat. Wo doen we dat dan nu? Dat is wat het zegt. Aber heilig Gott dem Herrn en jenem hart. Oké, dankzij. Maar danken. Wat willen we nu doen? Ik denk, hij je achter Scott. En dem dat u de ranger is, helst u God hasje. Dat is voor de nächste vers wordt van reden. Waarom ik das vers was sehr onschuldig is, because de jet was so krak en wat de timer van de is. Maar hier zegt het,
Aber heilig Gott dem Herrn in jenem Hort sieht immer mit einer Antwort rein. Für die in Grund fordern, für die Hoffnung, die je haben, bloß dort leiftolig und respektvoll. Dort jetzt in uns Thema, was wir von der hier in unserer Botschaft haben, ist, so das sagt, sieht immer rein für eine Antwort. Wenn du und ich, wo sind, in uns, was einmal unverhofft, nur was gefragt. Dort kann ja irgendwas sein. Wir haben nicht abgerechnet, dass an so eine Frau wird sein, aber wenn wir mal sagen, die wird nu unverhofft, was gefragt. Dann braucht das eine kleine beste Zeit, und dann denkst du einen Moment, und dann weißt du, entweder du weißt die Antwort oder du weißt die nicht. Manchmal sagen wir nur im besten Denken, dann sage ich bloß, ich weiß nicht. Wenn ich die Wort Frau und du wirst mir bloß im Gesicht kicken und du sagst aber nichts, sagst vielleicht nichts, dann ist irgendwas nicht in Ordnung. Dann weiß ich nicht, was du nicht weißt, was jetzt auch nicht. Aber nur im besten Denken, dann sagen wir, je wieder Antwort. Und hier sagt dass wir sollen immer bereit sein für die Antwort. Wenn die uns glauben, Frau. Dort jetzt, in ons Thema von der Union, in der Thema nenne ich diesen Bereich, eine zweifellose Entschlossenheit. Das Ding, das Thema wird going sehr breit von zu verhandeln, und das, wir waren nicht so breit, wenn wir uns durch das andere kommen. Aber wenn irgendwer wird von der sagen, hast du doch klar, dass du was herkommst? Von der sowas, oder even daar al, bij man denken, wat ik daar met zich bracht. Ik stel me zover, je hadden alle een plan, dat van der sowas, klok 7, dan werden we door zijn. En dat weer niet dat je twijfelt haar ons wat je komt. En dat kunnen we ook zo geven, dat some van ons worden niet gewist. Nou, wel, ik schäme me, ik voel me niet goed. We worden met alle soorten hard te doen gehad en we weten niet meer. En we twijfelen. Vielleicht zijn some van die ook tussen gebleven, hoor je dan nu op radio. Vielleicht bist du hergekommen, hast meestal te laat niet gewist als de zus komt. Ik wil dan nu zeggen, ik geloof die had zo. Eine zweifellose Entschlossenheit. Das ist ein Ding, was ein Mensch frei machen hat. Ich habe in meinem Leben, ich glaube, hier wurde alle weit weg Dinge getan, dass ich würde von der vielleicht sagen, ja, 2 Wochen wieder, dann plan ich so und so zu tun, ich plan dort durch Hand zu fahren. Und während der aufteilen, war ich schließlich bei den Tag sie, wo das dann nu soll werden, wo ich mir habe genommen, dann war ich gern, ich zweifel. Ich hatte ein kurzes Tricks in Stadt. Ich zweifel. En ik kwam over dem door twijfelen je plus probably dat slechtste im Leben. En einige mensen twijfelen veel im Leben, dat is de jammer. Ja, some mensen wanen zich aan te twijfelen. En de nächste die twijfelt überhaupt niet. Aber nu van der waar we in ons christliche Leben aankijken. En de stich durch deze boodschap, die zal zich omhandelen dat we in ons christelijk leven weten wohin ik dat doe, wat ik doe. Wanneer irgendwer die wordt vragen, waarom bist du van der hier te kijken? En du wordt zeggen, weet niet van, weet plus niet. Worden die niet gingen tevreden zijn, want zij wisten, mama en dad, die zijn toch hier, ze weten plus niet. Had geen klaarheid, zijn plus hier. Dat wordt een voetsmaken zo vele, wo zijn we nächste zondag? Aber ich stelle mir so vor, die Kinder, die würden dort feilen, ich wünschte, die können dort feilen, dort wir eine zweifellose Entschlossenheit, dort wir sind hier, und dann würden wir vielleicht sagen, und das ist wohin wir hier sind. Oder die Kinder würden mit anderen Frauen abkommen, die Frau, Mama und Dad, wohin haben wir dort bei uns Tisch so, als wir das haben? Ich will dort bei anderen Lied, du hast dort anderes. Und dann würde Dad sagen, weiß nicht, ich guess, habe bloß das dort. Dan worden de kinderen niet meer weten, waarom hebben we dat zo? Nu kunnen we het even maar vielleicht anders hebben, because dad en mom weten niet. Ze zijn niet entschlossen, ze twijfelen. Als ik me in deze boodschap zo neerleid, dan in mijn gebed is ook nog, dat ons dit wordt als een help doorzenden, omdat we in onze leven wie zijn, entschlossen zijn. We kunnen ons de vrouw nog maar op onderwijs stellen.
zoals du van jou leven is en die christenleven, woest du oké zijn, wanneer du de nächste 15 jaar nog zo weer leven woest. Oder woest dan voet zeggen, oh, nu wacht een beetje. Nou, ik ga eens alle dingen in mijn leven, die zullen nog anderen. Mij jij dat ook zo. Ik ga in alle dingen in mijn leven, ik hoop, ik kan nog verbeteren dat. Maar de vrouwen dan zijn, zo wanneer du nog dingen in die leven hast, wat du nog zullen ändern, waarom ändert je dan niet? Hast du klar, dat wat du nu deed, is wat du wirklich willst doen? Oder zie ik maar eenmaal worden neergeleid en ik leef bloos door bijna de lang, because dit zie ik zo gewand. Vielleicht zie ik even zo stil opgewassen en dan zie ik een beetje angst dat ik weet niet wat, wanneer ik dit nu moet ändern. Ik voel ik zal, maar dan gaat me dat zo, ik zal vielleicht mal, maar dan wanneer ik eens wat zie dat ik meest wat zie, dan lap ik dus wat het terug en dan wil ik nog wat aan mijn oude glijs, dus nog zo weer te leven. En ik schreef een beetje zo aan en terug, dat is niet een Entschlossenheit. Ik lees dat niet zoals dat is en ik heb ook niet de moed dat te ändern. Wo we moeten aan denken is, dat blijft zo staan. Unless du änderst. Van de eerste dag, dan heeft het ouderen, die zijn zo oud als wie dan zijn, en die kijken terug, en die wensten zich zo, dat zij dat geänderd hadden, 15 jaar terug, of zij al aandachten om dat te ändern. Maar irgendwo kregen ze helemaal de moed. Maar nu intussen aan zijn de kinderen opgewassen, en ze zijn maar eenmaal, dit hebben we verspeeld, die tijd is voorbij. En aber wir nicht, dass sie 15 oder 10 oder 20 Jahre terug nicht al aandachten wat er te ändern fehlt. Aber sie werden helemaal entschlossen door even. So, eine zweifellose Entschlossenheit kann ein Mensch haben, was ganz im Falschen ist. Und so, das ist nicht unbedingt sicher, dass wenn ich mir ganz sicher sehe, dass ich damit all unbedingt im Rechte sehe. So, wo weiß ich dann nu als ein Christ? Ich mache mich sehr sicher, viel auf der Rechte steht. En zo, dat is hoe dan de Bijbel neemt. En du en ik kijken ons de Bijbel nemen. En dan maar eenmaal dan heeft ons tot een entschlossene zekerheid om verwacht te gaan. Ik heb mijn tekstvers van je in de Bijbel door met je haar. 4 Mose. 4 Mose, het 13e kapitel. Hier hebben we ons goede vriend Caleb. En we hebben mij allemaal van Caleb gehad. Wie worden nog mij allemaal? Van Caleb. En ik wens van je in de Bijbel door haar 4 Mose, of dat is Numbers op Engels, 4 Mose, het 13e kapitel, de 30e vers. Dat is waar dat volk op eerst moedloos werd en de drukte weer groot en de volk die weer rijdt hem, like feit te gaan. Ze weer rijdt Moses dood te maken. En dan zegt ze in de 30e vers, Caleb beschwicht het volk, wat ontevreden wird jij en Moses en zegt, laat ons losgaan en dat land aannemen, we kunnen dat bezieren. Nou, wanneer Caleb hier nu had onentschloten gezegd, you know what, waarom proeven we dat niet? Ik geloof, we worden dat kunnen doen. Dan worden we al unbedingt niet gehoord. Dan blijven we in het nächste kapitel, im 14e kapitel, en we laten dat veel uit wat er tussen passiert, maar we lezen dat zelfs nog, dan gaan we im 8e vers. Hier is het nu de nächste dag. Ja, ik geloof dat is de nächste dag. Ja. Die sagte weer, dan hebben we zeer schlimm, ja, dat volk wil terug naar Egypten gaan. En Moses, de leider, die werd ganz am eng, die leegt met zijn gezicht beëerd. En dan am 8e vers, hier is de hammer Caleb. En het zegt, dan zegt Caleb, Josua weer met hem top. We hebben maar bij hem 6e vers aanvangen. En Josua, nun zien zijn, en Caleb, Jefune zien zijn, die dat land ook ingezocht hadden, verreiten ihre Kleider. En zeiden te de ganze verzameling van de Israëlieten, dat land, wo we doorgegaan zijn, om dat te ingezeken is zeer goed. Nu is de 8e vers, dat wil ik aan ze danken wil hebben. Wanneer de Heer ons gnädig is, dan wordt hij ons in dat land brengen.
in uns dort geben, dort es ein Land wird von Milch und Honig überrannt. Hier ist der Sinn von der zweifellosen Entschlossenheit, dem fingen wir hier. Ich weiß die Geschichte von Kaleb, ich wurde von der auch nicht viel mehr von Kaleb haben. Aber wenn Kaleb an seine Entschlossenheit so reden kann, dann jeft dort uns die Frau, können du und ich auf Platz auch stehen. Viele von uns, die hier sitzen, die denken vielleicht so, man, ich wünsche, ich hatte das auch mal so klar, als Kaleb das hat. Like, wer will bloß mal losgehen? Das wird gefragt, wir treten nur Ägypten gehen, aber Kaleb hat klar. Wie kann er das? Wo kann er die Klarheit haben? Oder du und ich, wo kommt er das wie vielmal, wie bleiben bloß, wie ranen, dann spinnt es weiter. Ich sage manchmal, das ist, wenn wir ein Blatt fahren, wie kommen wir immer weiter, aber das Salz steht und dann klappt es. Dann müssen wir weiter abwerken. Eine zweifellose Vertrauen und eine Entschlossenheit. Da sind viele Beispiele. Wenn ihr eine Bibel da habt, da haben wir die Geschichte von Noah. 1. Mose, das 6. Kapitel. Ja, wir fingen mal rein ganz wenig. Noah, der baut 120 Jahre an der Arche und wir haben nicht viel von was an der 120 Jahre anging. Aber hier ist ein Vers, dem gleicht ich. 120 Jahre, der redet an der 120 Jahre. 1. Mose, das 6. Kapitel, der 22. Vers, das ist der letzte Vers in das Kapitel und es sagt, und Noah deed alles, was der Herr am vergesagt hat. Wenn Noah zwischen einen hat abgehört und hat getweifelt, dann wird das Vers nicht Wahrheit sein. Aber Noah, er deed alles. Er deed alles, was der Herr am vergesagt hat. Dann blättern wir ein paar Kapitel wieder, im 22. Kapitel in 1. Mose, dann sind wir bei Abraham. In Abraham, wir haben hier ein paar sindoträgende Botschaft von Roland Head und der Timer von Abraham. Gott, der prüft Abraham. Abraham, er glaubt das bloß. Alles, was Gott sagt, das glaubt er. Und als Gott am 22. Kapitel bei einmal sagt, in der gewissen Zeit Lothar, dann stellt Gott Abraham auf die Probe. Gott ruft ihm und sagt, Abraham. Und Abraham sagt, hier sehe ich. Und Gott sagt, nimm einmal den einzigen Sohn Isaac, dem du gut bist, und go nur die Jähen von Moria. Ich war die durch eine gewissen Burg wiesen, und du sollst durch abgehen ein Opfer von Anmerken als ein Brandopfer. Nu hat Abraham bei einmal die Nachricht aus Gott an das sehen. Und wie fingen war dort Abraham zweifelt nicht. Er hat getweifelt, aber er deed nicht. Er ging und er deed. Later haben wir die Geschichte in 1. Samuel, das 17. Kapitel. Es ist eine sehr interessante Geschichte. Da ist David. 1. Samuel, wenn ihr eine Bibel da habt, 1. Samuel 17. Wie sind manchmal so gesonnen, wenn wir diese Geschichte lesen, dann denken wir an diese Männer oder diese Menschen, von denen ich geredet habe, dass die sind ja auch lang am Glauben, die sind ja so reich eingewartet, und ja, für die habe ich das geschafft, aber ich kann es nicht dabei sein. Und wir müssen darüber denken, dass das vielmal nicht, dass sie also lang alle die Erfahrungen gemerkt haben, sie mögen die bloß kriegen hier. 1. Samuel, das 17. Kapitel, und dann wenn wir am 44. Vers gehen, da sagt es das. Dann sagt David zu dem Philister, das ist als David für dem, als Goliath da am Entgegen kam, und nu ist es, wo das utwiesen. Dann sagt David zu dem Philister, du kommst noch mehr mit einem Schwert, einen Spieß, einen Schmiessstang, aber ich komme noch die in dem Namen von den Herrn, der alles regiert, und der Gott über dort israelitischer Herr, als wohnen du getrotzt hast. So, er hat nicht in Zweifel. Ich komme nur die, und ich weiß, warum ich nur die komme. Ich komme nur die in dem Namen von unserem Gott. In dem hast du gelastet, oder dem hast du getrotzt. David kam mit einer Entschlossenheit an. Er wird sich dort klar, dass ich sie im rechten Gang.
dann zette du en ek van de ovenvlees en denk je, kun ik het ook zo tot klaar hebben? En danach reich zijn? Ik zie dus am Anfang, nicht unbedingt eine Klarheit meint, dass du reich bist. Aber du kannst deine Klarheit mit Gott sein Wort im Spiel stellen, dann weißt du, dass du reich bist. Von der und Tag, dann sind einige Menschen, die sagen, oh ja, wenn Gott noch einmal so schaffen, wie das im Alten Testament, dann würde ich es auch klar haben. Wenn ich auch heute könnte sein, dass man Israel topje was, als Gott das Rote Meer opmacht, und ich hatte das selbst gesehen, als Israel das hat, dann würde ich auch eine Klarheit kriegen. Oder der nächste sagt, wenn ich da wie was, als Gideon, Lothar, die medianitische Volk annehmen können, oder Gott, die das beter gesagt hat, Gott vor allem, aber die 120.000, die schlugen sich da bloß alle tot um sich, in Gideon und seine 300 Männer, die wollten nicht, wenn ich es dort gesehen habe, dann würde ich auch Klarheit haben. Oder der nächste sagt, wenn ich wieder mit Israel topje was, dann ans alles morgens wieder Brot vom Himmel gefallen, und dann würde ich auch gehabt sein, das ist Gott seine Hand, dann würde ich auch Klarheit gehabt. Aber somehow von der habe ich bloß nicht klar. Ich zweifel, han und träg. Ich weiß aber noch nicht mehr. Wenn wir mal im Neuen Testament kijken. Als Jesus op deze Welt kwam, dan hadden je de Israelitische lieden weer im Alten Testament abgewassen. Nu komt Jezus per eenmaal. Hij is een nieuwe leraar. Hij bracht een nieuwe leer. En de einzelne lieden vangen aan te geloven. Dan kun je in Matthäus, het 10e kapitel, vers 22. Dan zegt Jezus is dit. En dit zal somehow een klarheid geven. Aber hij zegt is dit te de lied door, im 22e vers. Je worden om mijn halven van alle man verstaat worden. Wie aber wat om één standhoofd blijft, wordt geraad worden. Wanneer we ons in dit vers mal worden inzaten, en du wirst die van jou inzaten, als die aan je, wat du verstaat is. Wordt die een klarheid dan vergaan? Wirst du dan maar iemand zeggen, oh, nou allemaal nog zeker maar als je. Wat wordt die door naar klarheid geven? Dat je van deze dag mensen die zijn verstaat. Dat je van deze dag mensen die wel leven bloos ganz alleen wil zijn. Zo'n mensen worden leicht nu des vers gaan en verzieken zich dem ondernemen zei, wel mij wat bloos van allem verstaat en blijven zich met dat per eenmaal nog mees, dat is reich. Wann du verstaat wirst sein, und some von uns feilen sich vielleicht verstaat, habe ich dann eine Ursache zu sagen, nu sehe ich unbedingt am Rechten, oder zu sagen, ich sehe am Rechten. Weet je, dat bringt uns Wahrheit und die Klarheit. Sehe ich da wenn verstaat, wenn ich mir Jesus übergeben. Because das ist von was Jesus redet. Te jaren Titus Jesus das wieder sieht, und der Lied hat dann gesagt, dat ik leef, dat Jezus is God te zijn, dan worden mensen uitgesloten. Dat vinden we. Einige van ons zijn van de was het verstaat. Einige van ons krijgen vielleicht nicht mehr viel phone calls oder Brief von unseren Kindern oder von unseren Eltern oder von unseren Geschwistern. Wegen wir haben in onderwijs eingeschleeuwd. Irgendwo de lang hebben we wat geändert. En we hebben dort van jou niet meer samen van de gemeenschaften wat we moeten houden. En zo'n titel staat, daar we helemaal zo vele, oh, nu zie ik am Rechten. Wanneer de oorzaak dat ik verstaat zie, dat is, wenn ik nu Jezus gegaan zie. Because dat krijgt wat Jezus zegt, wat passeren wordt. So dat kan ons een ganz entschlossene Klarheit geven, verwacht te merken, sogar wenn dat is. En Lukas het 9e kapitel, dat Jezus was en heeft met hem onderwijs deze leer. Lukas het 9e kapitel, en de 24e vers. Wer dort daarom te doen is, zijn in het leven te raden, wordt dat verleren. Maar wer zijn leven aan mijn halven verleren wordt dat raden.
Wenn du die in das Vers nehmen sagst, je hebt die dort irgendwo eine sehr große Klarheit. Wir reden von der oben von einer gelotene Klarheit. Oder wir können auch manchmal sagen, am ganzen Vertrauen. Ab das Vers, müssen wir auch was reich verstehen. Wer darum zu tun ist, sein eigenes Leben zu raten, kann sich dort nicht als sagen, weil ich schaffe dort an. Mein eigenes Leben, das soll bestehen bleiben. Ich gebe nicht bloß so leicht ab. Ich schaffe mein eigenes Leben. Ich schaffe sehr. Wie zijn van de veel van zo dat het man kan, dat mensen zijn een grote Entschlossenheit, die laaien irgendwas weg om zichzelf een leven te verdienen. Aber das sagt, die wordt het verlieren. Aber wer zijn leven om meiner halven, zien, dat is waar de punt. Wanneer ik van de lieden doe, wegen Jezus zijn halven, dan wil ik het leven vinden. So sagt es hier. Das gibt uns eine ganze Klarheit, war Verweichtigung. Kraxus Kalab, hij wird sich ganz einig, wie gehen dort hin und wie wollen gewinnen. So schafft es Versuch. Eine Toverlesia oder eine zweifellose Entschlossenheit. So de vrouw is, en dit is de grote vrouw, kennen we van de eerste dag vertrouwd over het twijfelloos met een klaarheid God volgen. De vrouw wil dit zeggen, wat brukt het in die leven om tot deze klaarheid te komen? Eentje van ons, wie zij zeker oder wie wensen, ons deze klaarheid op die steed te krijgen, wo er niets wordt gingen zijn. Eentje mensen, en ik weet niet hoe die dat gaat, maar eentje van ons, wie feilen zo, wie zullen ons leven nog dollar dem Herrn übergeben. Wie zullen ons nog wieder losmerken van een oude leven. Dus dat zijn we in de verscheidenheden. Maar ons held wordt een beetje treeg. Wat is dat? Ik had een stukje treeg. Ik heb met meer mensen ervan gereed. Ik zei, veel families zijn van jou een christelijke familie. Ik kijk ons van jou aan als we zijn een christelijke families. We kunnen nog de voorraad checken. En ik vraag, zo wanneer du een christelijke vader bent, hast nog mal een ingerholing met die kinderen. Hoe kom je in je geestelijke leven alleen? Zijn die kinderen al van nieuw geboren? Hadden die kinderen een verständnis van God? Weten zij wat het brukt om van nieuw geboren te worden? En een man zei te mij, no, zo kennen ze niet. Oder een lied. Ik vraag, wat heb je begint? We zijn een christelijke familie. Heb je een Bijbel lezen door je familie te beden? En de nächste zegt, no, zo kennen we ook niet. Ik zeg, dat is ook niet meer aardig, want dat niet kennen, dat is dat aan zichzelf als plus zo dat is. Wat geeft het, wat brukt het om de klaarheid te krijgen, dat nu doen we ons dit. Van hier aan wieder, nu doen we ons dit. Wat ik meen te zeggen is, eentje die blijven op een uitreden staan, dat is dus wanneer het is glad geworden, dat spint plus. Du wist gleich ver te komen, maar dat spint plus. Dat is een uitreden. Maar een twijfelloze klaarheid is, van du en ik op in mijn klaar, dat doe ik om Jezus zijn halven, doe we dit nu. Dat heeft niet met te doen als ik het verstoor, dat heeft niet met te doen als ik sterk genoeg zie, maar om Jezus zijn halve, nu doen we dit. David, hij zei te dem Goliath, dat ik kom naar die en noemen van dem God van Israël. Dat geeft hem de klaarheid eenvoud voor de anderen te zetten, because hij wist waar maar om te bejeken. En dit is maar wat ik ons van jou wil moeten spreken, dat het je voor mij en die ook een oorzaak twijfelloos ver weg te stoppen, because we weten waar met ons te bejeken. We kennen ons de vrouw van andere zijde stellen. Wanneer Caleb, we gaan wat terug nog aan. Wanneer Caleb dat niet al klooien had, dat God had
je verspreken dat zij worden Land annehmen, dann hat Kaleb nicht können mit dieser Klarheit verweicht schaffen. Aber wie hij dat klar hat, nu kann hij dat verweicht stoppen. Wann Kaleb ook weer bloß tussen bleven en zien zelt, en had zij gedacht, ah, pas ving we uit wat het jeft niet. Ik weet niet, ik twijfel nu ook. Als dat plaats, doch niet zoals dit je meint. You know what? Dan wird wahrscheinlich niemals bij Kana aangekomen. Aber hij had de moed te zeggen, dat God is ons gnädig en wie wordt het merken. Ik wil gleich van jou, dat ze alleen het te brokken, er mijn gebed is dat God en ons alle, ons heimen, ons elderen, ons wie immer du bist, dat God en mij en in die dat wordt schaffen, dat wie de klaarheid wordt aan ons hebben, dat ik en Jezus die noemen, dan stop ik ook verwijs. Ik zie niet van die wat thuis op een wieke bank zetten, een wonder, wat wordt het nog mal doen? Vielleicht wordt irgendwo verzeld, wordt het maar eenmaal beter schaffen. Mij heeft het interessiert van Paulus. Wie kijkt Paulus vielleicht ook immer aan als een zeer sterke man. En hij weet ook, wanneer je in de Bibel hebt, Apostelgeschichte in 1 kapitel. En om ons een beetje aanblik te geven, wer wird Paulus oder am wordt Saulus genannt. Als hij zich bekeert, dan wird hij een Saulus. So hij wird een man, wat aan zijn onbekeerde leeuw, dan wird hij, wo de mensen worden zeer respectvol naar hem gekijkt. Saulus wird nicht, dass er ein König wird, aber er wird wahrscheinlich einer von den Männern, die dort schaffen, dass er wird nach Multiane meist oder ganz der hohe Priester worden, oder ein Pharisäer. So, er wird unbedingt der Mann, nur wem gehorcht wird. Er wird der Mann, der man Klarheit schaffen. Das würde ich hier schon nennen. Er wird auf eine ganz rechte Weise, aber sehr zweifellos klar. Wat God hem begeeft, en dat ding wat bij hem ändert wird, hij had niet een andere instelling unbedingt, aber hij had een andere ziel. Hij blijft een twijfelloze mens met verwijs kunnen. En zo, dat vingen we in Apostelgeschichte in 1 kapitel. Ik wil wel lang niet alles lezen, maar hier is de geschichte bekend. Hij werd op zijn weg naar Damascus, en bij door middeleeuwen dag, dan de begeven ze door een licht. Paulus die valt naar de eerd, Saulus valt naar de eerd, Jezus reed te hem. En Jezus vraagt hem, waarom vervolgst u mij? En zo weer. Paulus wordt aan dat hij weer op een arresterichting. We worden daar niet wieder van. En nu gaan we in 9 kapitel, in 20e vers. Dit is door waar Ananias allemaal heeft gezalbt, getauft. En dan zegt het, hij vangt voorts aan en scholen te predigen dat Jezus Christus God zijn zijn weer. Hij wird thuis wachten voor, waarschijnlijk niet veel meer als een week terug. Daarop aan dat ik voor die mensen wat zeggen dat Jezus Christus de Heer is en God zijn zijn is, die mensen, die griep ik mee en die breng ik in huis, die breng ik in gevangenis in en die willen we nog doodmaken van wat velen. Maar zo'n klaarheid voert hij en nu eenmaal weer had hij Jezus begeerd. En dan is het bloos 8 vers later, im zelfde kapitel, vers 28. Dan bleef Saul bij aan en ging ganz vrij met aan top in Jeruzalem, ram en predigt ganz driest en Jezus Christus zijn noemen. Hij reed en bevroeg zich met de Griechische Joden, aber die proefden om dood te maken. Dat is best voets erop aan. En Paulus wordt aan. Mij wordt zelf doodgemaakt. Twijfelt hij? Nee. Waarom niet? Wenn hij wist waarheen hij deed wat hij deed. Mijn lieve toehoorders van deze avond is mijn wens voor ons allen dat wij ook willen weten waarheen doe ik wat ik doe. Want ik als een vader mijn kinderen verziek de Bijbel te leren. Dan weißt du waarom du deed wat du deed.
En de kinderen zijn wild en die zijn niet geïnteresseerd. Nou, dan merken we dat alles op zo dat het schijnt en dat het schaffen heeft. Wij weten hoe we doen, wat we doen. We kunnen veel bijspellen hier opnemen. We zijn vandaag in de kerk. We hebben verlangen een pot van de kerk te zijn. Hoe wij we weten om wem zich dat gehandeld heeft. Ik zie me vandaag ziemlich vertrouwd. Dat wanneer je vandaag hier zit en je wordt bij hem aan, dat in deze kerk, dan weten ze even squash. Is het Jezus of is het something else? Je wordt naar de kerk komen, en waren, en je wordt helemaal niet graag klootschreeuwen. Om wat handelt zich dat hier? Gelijk weer is de lied aan Jezus. Je wordt meestvoets ophaken, verloten. Ik wens je worden. Maar we danken God van de, we hadden ook klaar, dat handelt zich hier aan Jezus. En dat handelt zich hier omdat we willen voor Jezus leven. Dat handelt zich om we willen beter en meer leren van hem. En door we juist de klaarheid, dat we willen met klaarheid verwijs. Door we juist de klaarheid, dat we willen in pot zijn. Van de hebben we hier een binoem, ik vraag me dat toe. Dat is niet dat van de een dag, dat deze wollen van de het christ worden. Dat is al eigen passiert. Maar ze komen met een klaarheid aan. We hebben veel geschichten, ik wil niet alle verbrengen, maar de martyren. Veel mensen hebben ihr leven gegeven voor Christus. Hast du mal gedacht, en niet dat ik moet wel hadden, ik zal een angst inkomen, maar wat wanneer het in die leven waarin het handelt, dat entweder du wordt die leven doorleiden, of du leist die geloven door. Dat heb je van de vielleicht niet graag hebben begrepen, hoe we dat doen. En ik geloof ook niet dat we dat daar was zwaar hebben. Maar de vrouw oder de geschichten zijn interessant. Wo een martyr zo entschloten kan zeggen, ik geef mijn geloven niet op. Ik kan gooien. Ik heb me er maar verzocht niet te laten. Ik weet wat ik kan. Maar ik heb verzocht me er niet te laten. En dat mij zegt, wanneer irgendwer te mij wordt komen zeggen, Ronald, entweder du verlierst je leven, oder du geeft je geloven op. Ik kan er aan mij niet veilen van jou, dat ik dat moet kennen. Want dat is werkelijk precies het is. Jezus is voor mij gestorven, hij heeft mij de zin betoeld. Dat kan ik niet doorleiden. Dat kan ik niet verliezen. De martyrer, die vroegen niet door je in het leven. Zij werden ganz entschloten voor Jezus Christus. Zij schijnen niet een bedoeling te hebben, over hoe makkelijk dat in hun leven wordt zijn. Zij schijnen niet een bedoeling te hebben, over die dingen in deze wereld, wat ze eenden. Zij schijnen sogar niet mal een bedoeling te hebben, over ihr in het leven. Zij schijnen sogar niet een bedoeling te hebben, omdat ihre families worden ingereed worden. Oder dat ze worden ihre huizen verliezen. Oder dat ze worden ihr loon verliezen. Zij leefden voor something greater. En dat heeft mij vers moeten gesproken. Van wat leven du en ik van deel. Dat van wat we twijfelloos en een grote entschlossenheid verwijs ons zelf doen. Is dat zo'n wat we laten kunnen zeggen om Jezus Christus zijn willen. Daarin wirst du zo entschloten. Daarin wirst du zo bestendig. Daarin wirst du zo ivrig. Zijn du en ik van deel nog zeer bekend met onze entschlossenheid en een vertrouwen voor God te schaffen. Is ons biblische vertrouwen immer nog ganz klar? Hebben we ons vertrouwen van de klaar dat we dienen in alwetende God? We dienen in God wat almachtig is. Dat fehlt van de in onze kerk. Dat fehlt van de in onze wereld, waar we bijna leven. On horten of on mensen wat in klaarheid vertrouwen aan God hebben. Te veel weet je niet naar. Weet je niet naar. Ik kan de Bijbel, maar in werkelijkheid heb ik het niet ganz klaar. Weet je wat de vriend heeft een grote gevallen, wanneer hij mij en die en de onwetendheid en de onklaarheid houden heeft. Veel mensen die vertrouwen van jou op zichzelf. Meer als op God.
de Welt, de leert van jou, zei ja, dat du moet die zelfs vertrouwen hebben. Nou, een pot daarvan heb ik verstaan. Een mens wat geen vertrouwen te zichzelf heeft, is ook schlimm besteld. Maar een mens wat zijn vertrouwen op God heeft, die is wirklich sterk. Die is wirklich de reden zum Verweis komen. Einige mensen die hebben een sterk vertrouwen op zichzelf en worden daarmee groot. De Welt, die gleicht zo'n mensen. En de Welt, daar stelt zo'n mensen tot veel ver. Wat zichzelf kan immer waar zeggen, ik ga dit gedaan, ik wil dit ook nog gerne doen. Maar best u en zie ik van jou twijfelloos en God vertrouwt. Ik kan ook een fout voor de anderen zetten, wenn ik weet dat ik doe dit om Jezus Christus zijn halve. Waar we voor God komen en waar we dat klaar hebben, dat we komen voor God. En ik sluit met te zeggen danken van jou. Wanneer du in die leven feilst, dat du spendst die tijd en een leeuw wo du niet weet wo ver was. Best dat vielleicht gewand geworden. We blijven bloos op einer stad. Loot God naar die, dat du wordt kunnen zeggen, ik geef mijn vertrouwen naar die. Op niet aan mijzelf. Ik zelfs weet al dat ik ga niet dat aan mij worden gebruikt. Maar aan die, dan geef ik dat vertrouwen. En dan laat ik los hoe ik aan je holen ga en ik pak verwijs. Ik moet van jou gleich in jeder een motor te spreken. Want du feilst dat du hast het vertrouwen niet klaar. Dan wil die dat. Vertrouwen te geven is zoals een kind. En ik geloof je als elder wat jonge dingen hebben, je doet dit. Ik had het gedaan. Maar je wordt een kind, vielleicht aan de kant van de dash zat. Dat kind staat hier op de dash. Du backt een beetje af en zei, nu jump. En du zit aan die kleine kind, die werkt zich dat niet. Zo, du neemt ze vielleicht een schritt nodig en zei, nu jump. Du weet harder dat kind zal zich wel te jumpen. Dat is ook zoals God. En mij in die leven zo verreed, dat God wenscht zich dat du wordt die wil om te vertrouwen. En om te vertrouwen met die ganze hart. Dit is hoe God op eerst geëerd wordt, want wie om vertrouwen doen. Veelmaal hebben we vielleicht den verlangen in ons, innerlich. Oh, ik wens dat ik kan ook God eeren. Ik wens mijn leven weer ook zo hoe God en geëerd wordt. Jesaja, de 61. Kapitel, de 3. vers, die zegt, de Heer zegt dat die in Zion wonen, worden wat onständig en er staat alles op den kop draaien. Er wordt wat anders worden, maar dat is in Zion. Die in Zion, die werden vrije zat. Die werden nu vrije gemaakt. Dat wordt van hen gezegd worden, dat zij zijn als eken voor dat recht, wat zoals eken voor het recht het aanstonden. Eke beim, dat zijn de beim die jevens dat beeld van zeer vals en zeer diep geworteld. En dat zij van Herrn ongeplant zijn, dat zij wijzen hoe herrlich hij is. Lieve toehoorders, ja, ik wil met deze gedanken sluiten. De beste, wat du en ik, wat God en ons leven loven, is met ons gans God te vertrouwen. En dat brengt manchmal dat du en ik worden leren van dat met wat we opgewassen zijn, los te laten. Dat is goed dat het slaag is, waar we opgewassen zijn, maar ik geef me nu gans God even. En dan moet ik in mijn leven schaffen. En dan zei ik, nou, wie had het dus dit aan mij gehad? Ik was dus dit op. Dat is ook wel slaag. Maar ik moest me even van dat nog wel los te laten. En wel me werkelijk naar God te komen. Worden alle dood, wat hij wil hebben. En God is geëerd. Kraxus des Vater. Wanneer du een kleine kind hast, dat kan er groot staan op een dash. En dat du was dus aan dat kind, dat heeft niet vertrouwen te die. Ik weet niet of we zo'n beleefd hebben. Maar wanneer we zo'n stop beleven, we zijn dat kind dat gruwt zich plus. Even wanneer du dichtbij staat, als een mama of als een vader,
En dat kind, dat waagt zich helemaal zich mal aan die arms te schmieden. Dan moest u veilen dat u glijst dat niet. Du moest die vrij van dat kind die vertrouwen heeft. Psalm 103 hebben dus voor gezegd, zoals een vader medelijden heeft met zijn kinderen, zo heeft ook God een medelijden met die wat hem vertrouwen. En dit is op eens een gelijkheid verspreken wat we kunnen hebben, dat wanneer we ons op God vertrouwen, dan heeft hij een medelijden met ons. En hij wordt ons leiden. Zoveel moed, waar we ons op God vertrouwen. Waar we ons wil om te vertrouwen. Waar we opstaan en hij moeten bidden. Vader God, we danken die voor dem Vader wat du bent. We danken die van jou voor deze gelegenheid. God, ik dank die dat du en ons die kracht was geven, dat we kunnen twijfelloos met vertrouwen verwijs schaffen en weten dat we zijn aan die. Heer, ik bid, als je van jou weer wat twijfelt en hij weet niet hoe zie ik, weet ook niet hoe gaan. God, ik bid dat we ons de kracht geven die te vertrouwen. Ik bid van jou dat we ons, wat ons ophouden deed van los te laten om die te vertrouwen, dat we worden kunnen loslaten en worden werkelijk vrij en gelukkig, zoals Caleb werd. En hij don't, wo zwaar ik kan verren werd, hij had ook klaar, ik zie op de rechte weg en wel de verre weg. Ja, van stem moed. Bid we in Jezus' naam. Amen.